Dames en heren, leuk dat je weer kijkt naar de uitzending van Gekkemonnik 24 naar Uitkiek. Vanuit BNV de Vilgaard is dit weer Wuilens TV. En we zien hier vanavond bij voor een van de belangrijkste dagen voor Gekkemonnik 24. En in het bijzonder voor drie jongen hier in Velde. Want het is tijd voor het Prinsenbal van Gekkemonnik Vereniging De Wuilens. Ik neem ook mee... We gaan speerproeven in de zaal. We zien bij de spetterende Outcome Act. Bepolsen de meningen van bezoekers. En ik neem ook mee voor een kijkje achter de schermen bij een van de grootste geheimen van de Wuilens. Komt je met me mee? Het is nog vroeg op de oven. De zaal is nog niet open en de band is het soundchecken. Maar de Wuilens is al in vol ornaat heen. Want het is tijd voor het intern voorstellen. Waarbij het nieuwe Wuilens trio alvast onthuld wordt aan de Rood van Elf. We gaan naar boven. Goed, we zien hier hem als nieuwe trio te ontmoeten. Dit jaar. Die dit jaar voorop zullen gaan. Voor mij een bijzonder moment. Want het is namelijk voor het eerst, denk ik, nee, weet ik niet. Sinds zolang ik bij de Wuilens is het gebeurd dat we een prins hebben. Die zo helemaal nemens is geworden. Op zittingskaarten of in de Prinsenpool. Dus we hebben in ieder geval een verrassend moment vanavond. Altijd gewoon voor ook dadelijk. Neem ze op te weten. Ik denk dat nou één even ziel erg gaat schrikken. Want ik wil voorstellen aan onze eerste adjudant. Dat is namelijk Jimmy Hane. Nou, denken jullie bloemen, what the fuck is dit? Ja, ik wel, ja. Welkom, denk ik. Hallo, dat is dus. Als tweede adjudant. Ja, ik zal hem nog wel voorstellen. Dat is namelijk Rens Vermeulen. En we hebben natuurlijk Prins Job Heiligers de Eerste. Hier, fantastisch. Goeigheid. Wie is het? Goedemiddag. Ja, met mij is het prima. Altijd. Stel ook zelf eens eerst even voor aan de Veldense kijkers. Ik ben Job Heiligers, 27 jaar oud. Geboren in Velden. Ik doe voetballen bij Ivo. Ik werk bij Van der Loos, commercieel medewerker. En dat is mezelf in een nutshell eigenlijk. En vanaf nu doorleven als... Prins Job de Eerste. Ja, nog even. Prima. Ja, ik ben Rens Vermeulen, ook 27 jaar, ook in Velden geboren. En ik werk ook als online marketeer, nee bij hetzelfde bedrijf als Job. Ik werk bij de Marktwijzer. Dus ja, dat is wat ik eigenlijk... en daarnevenbij zit ik ook met die twee beiden in Ivo Veer. Dus, Super. En adjudant wie? Ja, dan ben ik Jimmy Hane. Ik ben 23 jaar, helaas geboren in Venlo in het ziekenhuis, maar verder altijd in Velden gewoond. En ik werk bij Periscope Agency en bij Calico Club in Venlo en ik voetbal dus ook in Ivo Veer. En dan heel bijzonder natuurlijk, inderdaad. Volgens Maarten snee het al aan. 9 rode Wuilensprins. Dat is ook wel heel bijzonder, hè? Ja, dat is eigenlijk het leukste wat er is, denk ik. In dit geval, ja. Heb ze de pool een beetje gevolgd? Ja, tuurlijk. Heb ik wel regelmatig in de gaten gehouden. En op het begin dacht ze wel... Wat ze wel een keer erin komen, anders denk ik dadelijk, dat is even een gek. Maar naarmate het eigenlijk weer komt, des te leuker het was als ze niet erin kwamen, dat ze zoiets had van, ja, dan verwacht je iemand nemen zet. En dan... Ja, precies. En jaar niet op dit gestumpt of een klein beetje? Ja, dat is wel een klein beetje, dat is wel het geval. Ik heb tegen mijn vader op de zitting heb ik gezegd dat hij de naam moest invullen. Dus dat was gewoon een scheidje met zo'n kind mee spelen af en toe. En heel poeslief, het minder naam ingevuld. Niet wetende wat er daadwerkelijk te wachten stond. Ja, fantastisch. Maar wist je het toen zelf toen al? wist ik het al. Was al gevraagd? Ik was toen al gevraagd. Top man, ja. top. En heb je nog een boodschap aan de kijkers? Wat wilt je Velden meegeven? Doe dat even met z'n drieën. Ja, zoals ik denk, een van mijn helden denk ik ook helden, zoals Big Benny zou zeggen. Gaas! absoluut. Prinsenbal, 25. Wat ga je er gebeuren vandaag? Feest met z'n allen. En ik heb wel een vermoeden weer we kunnen weer. En gewoon. En wil ze dat verrooien naar de kijkers? Ja, zeker. Ik denk dat degene hier recht achter me staat. En gewoon. Dat denk ik. Zullen we nog even bij je horen? Ja, super doen. Ja, dat heb ik gezien op Facebook, ja. Ja, wie is dat? Dat is raar of niet? Ja, best wel raar, ja. Ook dat streelt nog wel die 9 of niet? Dat heeft nummer gesteld weer. De Cup de Prins uit. Jazeker. En wie ga je het leren? Wat wil je gedaan? Ja, ik heb gestemd op Lijken. En wat verwacht je van vanavond? Ja, weer gezelligheid hè. En dan een goede prins natuurlijk. Ik heb geen idee, want we komen uit Arsen, dus ik weet het niet. Goedenavond. Goedenavond. Meneer mevrouw Evers, de elders van, ik mag wel zeggen, de meest genoemde potentiële prins van de Wuilens. Ja. Heb je dat door?
Dat hebben we door. Maar ja, dat zit natuurlijk helemaal niks. Dat zit niks, maar dat zit misschien ook gelijk alles. Ik heb geen idee. We gaan het zien. Perfect. Vos Maarten, Bart. welkom op die eigen Prinsenbal. Ja, en fijn dat je er ook op is met Wuilens TV. Uiteraard, we zien van de partij. Hè? Als Mooi, we mooi. geheimen te onthullen zien, dan zien we erbij. Absoluut, leuk. Ja, Gezellig. ja. Wat gaat er vanavond gebeuren? Kunt je een tipje van de sluier oplichten? Nou, we hebben vanavond natuurlijk een fantastische avond. We organiseren het Prinsenbal met natuurlijk een hoogtepunt het uitkomen van de nieuwe prins. En ja, dat zal dit jaar wel een bepaalde golf van verbazing wekken in de zaal. In welk opzicht bedoel je dat? Nou, ik denk dat we voor het eerst dat ik weet dat ik bij de Wuilens ben. En ik ben nu vanaf 2011 ongeveer bij de Wuilens. Toch een prins zowel op de kaarten van de zitting als op de Prinsenpool online niet gerooid is, Bart. We gaan samen in de tent en je hebt het programma hopelijk gezien op de socials. Het is weer van alles. We hebben een nieuwe naam, Frans Pollux erbij. Mensen, geniet van de gekke mondag. Feliciteer als nieuwe prins, want de heeft er verdiend, de heeft er zin in. En ik wil heel graag toch allemaal een pilsje drinken samen in de tent. Voor de allerlaatste keer in dit ornaat op ons buurt. Bijzonder en dit trio voor ons was dat ze overal aanwezig waren, ook achter de schermen. Voor Teun, Gio, Giovanni moet ik zeggen, en Stan, nog één keer een geweldige, verdiende velste dreeklap. Dan gaan we weer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En natuurlijk Teun, de bus nog prins. Wil ik wat zeggen? Ja, het was een bewogen jaar met een lach en een dreuke. Maar ondanks alles hebben we een fantastisch seizoen gehad. En dan wil ik even de volgende mensen veel bedanken. We beginnen met mijn adjudanten en mijn privé-WP Dirk. Zondag was het me niet gelukt. Super erg bedankt voor. Vervolgens de Wuilens natuurlijk, super bedankt. Want ja, je hebt me gevolgd natuurlijk. De Prinscommissie ook bedankt voor het begeleiden. Jurgen Stuif bedankt. Prins Brand, ik zie die stond met de adjudant Xander en Luc, de is helaas ziek. G ook bedankt, geweldig jaar gehad. Gewoon door naar Os Elders. Ja, ik zie het als waar, jij G ook, ik denk ook nog. Voor het eierbakken, nachtenlang wakker blijven, maar toch 's morgens met een gestrieke blouse weer kloor hebben staan. Dank u wel daarvoor. De kasteleins nog even bedanken voor de tent, want ja, wat een geweldig idee was de tent. Echt super vet. Residentie, de sport en het bijzonder even bedanken, Jon en Lisbeth. Verder, ons vriendinnen natuurlijk nog bedanken. En dan tot slot de Wuilens en Wuilensinnen hier in de zaal. Zondag is er geen gekke mondag, zondag is er geen Wuilens. Dank u wel. Dankjewel, Prins Leuk. Al de beste kennissen wie in de reinen bent. Harry, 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 jongen, ik zit in de banaan. En ik weet niet wat ik kon. Dat is heel gaaf. Als allerlaatste Prins en adjudanten medailles van de jongens aannemen. Ik ben dik aan het zeuken, want ik ben dik even kwijt. Grond waar stond, waar ik hier stond, heb ik al niet al gedaan. Er is weer gekke mondag delend wachten. Kijk in het rond, waar zit ik nergens stond. Ik reis wat ik om in die gedachten. Met wie wil ik nu dansen gaan? Want ik wil dansen met Tim, verloven zingen. Al mijn haar heel lang op die gezicht. Jong, ik wil dansen met Tim, tot het allerles. Want de ogen mist ik van wind. Ik zie al een paar rollen voor ook met de zitting. We zoeken nog altijd een tweede pen. En Stan van dit hebben we altijd wel een rol. Hè? Dat komt goed. Ik zou zeggen 3, 2, 1. Ja. Kijk.
Had ik het al gehoord, eindelijk was beter zingen. Jongens, namens mij, ik ben zelf oud-luitenant. Ik wens ook voor vanochtend heel veel sterkte toe. Ik heb van de vorige maanden geleerd dat huur ook in zijn brood maar weinig zeggen. Dit is goed, hè? Dus ja, daar kon ik niet aan beginnen eigenlijk. Ik heb begrepen dat ze fijn bij die mooie club bij ons komen met die mooie Bordeaux rode jasjes. Als het goed is, hebben we er ook in de bedicht. Kijk, dat past ook nog. Ja, dat was geweldig. We hebben natuurlijk een medaille bedicht. En wel, de hoofd niet door. Oh my god, dit is echt leuk! Maar leuk joh. Cheers. Want ik zit nou alles in de... Ja. Maken. Ik kan die ook maken. Ja, wat ze wel, hè? Kom wel, doe maar, wacht maar. Is dit een super steven? Ja, we komen nog zelf achter. Deze daar? Ja, ik snap het. Dat is wel leuk, hè? Dit is nog van Ja, wel eens zitten. Welkom bij de Wuilers. Welkom, Nier Trio. Welkom bij de show. Ik zou zeggen, DJ. Goedenavond. Welkom bij de Wuilers. Welkom bij de show. Een vluchtje van theater geven we cadeau. Wie zal het weren? Wie zal eens doen? Wie gaan we presenteren? Wie weer op zal gaan? Wie de D of de of zullen die het zien? Welkom bij de Wuilers. Welkom bij de show. Een vluchtje van theater geven we cadeau. Wie zal het weren? Wie zal eens doen? Wie gaan we presenteren? Wie weer op zal gaan? Wie het D of is het D of zullen die het zien? Welkom bij de Wuilers, welkom bij de show. Een vluchtje van theater geven we cadeau. Wie zal het weren? Wie zal eens doen? Wie gaan we presenteren? Wie weer op zal gaan? Wie het D of is het D of zullen die het zien?
today. I want to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. There's no business like show, business like no business I know. Everything about it is appealing, everything the traffic will allow. Nowhere could you get that happy feeling when you are stealing that extra mile. There's no people like show, people they smile when they are low. Yesterday they told you you would not go far. That night you open and there you are. Next day on your dressing room they've hung a star. Let's go with a song. It's
allereerste hoofd is aan dit. Ja, goedenavond velden. Wij hadden dit niet verwacht. Ik denk Geo helemaal niet. Want ik heb ook wel, ja, wij alle drie hebben denk ik de polletjes in de gaten al op de socials en daar ben ik net voorbij gekomen. Maar goed, wij hebben ontzettend veel zin erin om zoveel gas te geven. Dat gewoon samen met de Roordoon, samen met de Ruiderspolitie, samen met de Jeugdstuif, samen met de Gardes. En we gaan natuurlijk ook bij ons nieuwe woonkamer. En dan hebben we nu voor onze residentie Café de Sport. En om mij aan te sluiten, zoals mijn voorbeeld, en ik denk ook ons voorbeeld, zou zeggen, Big Benny, geef gas! Voor dit nieuwe trio. En een geweldige allereerste hoek. Velsen erin op, we gaan weer. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dan feliciteer ik het met. Wat verdamme nog! Kijk, leuk, nee, dat is niks aan. Superleuk. Veel plezier. Gefeliciteerd aan jou. Prachtig hè? Ja, veel plezier joh. Gefeliciteerd aan Wietse. Superleuk. Laatste dit goed geworden. Ze zeggen al heel jong, solliciteren. Het staat beschreven. Ik zeg het staat beschreven. Het staat beschreven. Het schiet maar op de Mannen, de kom is eraf. Het is bekend. Job. Ja, fantastisch. Prins van de Weulis. Die reactie is wat zo is. Heerlijk hè? Fantastisch. Ja. Grote verrassing, maar Zeker. volgens mij wel een mooie verrassing of nee? Ik vind het ganz geweldig. Ja, waanzinnig. Ja, ik kost er eigenlijk niet meer op wachten, maar ja, geweldig. Het is gebeurd. Ja. Ja, hetzelfde eigenlijk als die andere jongen. Gewoon precies. Jimmy nog een beetje zenuwachtig achter de coulissen. Maar ja, wij stonden eigenlijk best wel relaxed. En als het dan uitmuis, ja, dat is wel lekker. Ja, wij willen in ieder geval gruwelijk veel gas geven. En ik hoop dat het deur meegaat en dat ook wel vanuit. Ik denk het ook. Want als wij een goede energie overbrengen, dan kunnen zij dat aannemen en ook de energie uitdragen. Absoluut. Ik wil nog niet langer van het feest afhalen, want iedereen zit boven te wachten om ook te feliciteren en met ook te vieren. Heb je nog tot slot een motto voor Velden? Heb je nog iets wat je mij wilt geven aan de Veldense Gekkemonnikveerders? Misschien samen even. Het ene woord wat Job eigenlijk die gans die er in de mond neemt, denk ik toch? Gas! Al gezongen. En ik zing mij en iedereen. En ik zing mij. En wie een liedjes maal, waar kom ik het niet echt. Het lied is weer door, maar klinkt weer door. Dit dialect. En stond ik dan in een zaal, in de zaal. Het is mij, het is mij.
Wat een schitterende avond, dames en heren. De kop is er weer af. Gekke Maandag kan gewoon beginnen, want het Prinsenbal was fantastisch. Prachtig trio, op weg naar de residentie naar met de Wuilens. En over 2 weken tijd hey, op het veld voor de Vilgaard natuurlijk weer de grote feeststand. Want samen gaan we weer terug de tent in om Gekke Maandag te vieren. Dit was het van onze kant. Wie zijn de volgende keer? Hoi!